We gaan nu luisteren naar twee werken. Eén is pas heel bekend, Cantique de Jean Racine. Ik heb het even opgezocht. Fauré schreef dit werk toen hij 19 jaar was. De meeste mensen van ons zijn al blij dat ze dan een rijbewijs gehaald hebben. Maar hij had een winnend stuk geschreven op 19 jaar. Het is een stuk wat typisch is voor Fauré. Het geeft een bepaalde rust en een bepaalde waardigheid. En dat zie je later ook terug in zijn bekende Requiem. De tekst komt overigens uit een gebedenboek, uiteraard Latijn. En de Franse dichter Jean Racine heeft daar dus een vertaling van gemaakt in het Frans. Vandaar Cantique de Jean Racine. Verder zingen we nog het Sancta Maria Mater Dei van Mozart. De tekst is tegenwoordig wat minder gebruikelijk. We hebben best moeten oefenen om de woorden goed uit te kunnen spreken. In 1777, toen was Mozart 21 jaar. Toen begon het een beetje te knellen in Salzburg, waar hij dus componist was aan het hof van de aartsbisschop. En hij vroeg of hij wat meer ruimte kon krijgen. Toen heeft de bisschop gezegd, weet je wat jongen, je krijgt zoveel ruimte als je wilt. En heeft hem vervolgens de kei opgeschopt. Dat is het verhaal. Dus dat was het laatste werk wat hij voor de bisschop van Salzburg geschreven heeft. Maar Sancta Maria Mater Dei.
Jesus